Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade. Alle smaken, Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier. Goedemiddag, dit is de maat in Kerkrade. Het is vastelovensmondig en de lui uit Kerkrade en de omgeving en misschien ook wel de vastelovendskijkers van L1 weten het. Op mondig trekt door grootste zog door Kerkrade, vrij vertaald door grote optocht. Zo tegen de 180 groepen waar zijn Einzelganger gaat hij uiteindelijk op de maat aankomen met als grote apotheose natuurlijk. Gaan ze het eng rond of 5. De hoerigheid van dit jaar, de stadsprins Tim de Iersche van de Kerkrade's Vastelovensverein. We gaan het gans in beeld brengen, we gaan nog alles erover vertellen, alles laten zien. En daarvoor had ze immer expertise nodig. En verdoont dat ginder jaar aan de hand van een voormalig stadsprins. Het is ook dit jaar weer gelukkig. Ik ga hem even voorbij houden. Het is de jubileumprins, nou nee, de millenniumprins, zo moet ik dich nemen. In het jaar 2000 Raoul Dekkers, goedemiddag. Goedemiddag Ruud, goedemiddag. Dat is lang geleden jongen, millennium 2000. Ja, dat is 90 jaar geleden hè. Ja. En dat voelt eigenlijk weer daar voor je. We zaten hier Jusing een tas koffie te drinken en de optocht als prins is fantastisch, maar er wordt nog één groter hoogtepunt en verdicht dan. Ja, voor mij wordt de proclamatie het allermooiste wat wordt. Vertel even, wie gaat dat hij? Ja, hij staat op de maat, moet zich voorstellen, hè, zo wie voor dan hij stond. Hij staat dan gewoon vol met nu. Ja. En daar kun een leuk verhaaltje ermee en vervolgens werd het toe geproclameerd. En de beste de ster? En de beste de ster. Ja. Een ganse seizoen lang. En ik hou 8 weken het geluk. Dus dat wordt geweldig. Was ik al ingelezen, het werd in ieder geval wel veel kleur, zag ik wel. Het is ongelooflijk. Ja. 185 mensen, groepen, groter ken het geloof ik niet. Tenminste niet boos. Jawel, ik ken het natuurlijk wel, maar dat is waanzinnig. Ja. De optocht werd weer een juweeltje. Hey, du bent van Kerkrade en de lui in Kerkrade denken wel eens dat de wereld ondermaat drieënt. Dat is maar gedeeltelijk waar. Dus om een beetje een brug naar Limburg te slaan, om het voor gekkerinnen ook inzichtelijk en duidelijk te maken. Han voor Patty van der Weert er weer bij. En die ziet er toch fantastisch uit, dag Patty. Dankjewel. Daar had zich wel veel moeite gedaan, hè? Ja, dat doe ik elk jaar. Ik vind het gewoon ontzettend leuk om daarmee bezig te zijn. Maar jij zitten allebei ook fantastisch. Vooral Raoul, hè? Hij is om 11 uur naar bed gegaan gisteren, toch? Zeker. Dat is nog fijn op te huren. 11 uur. Dat is ook nooit voor de lui in Kerkrade trouwens. Ja, de pony gaat ook goed, hè. Patty, ja, du maakt hij weer over de maand paraderen en de lui alles vragen en alles metmaken en laten leren. Al een beetje het genieten van alle lui die hier zo de merit op komen druppelen. Ja, dat is de taak van mij en dat vind ik elk jaar wel heel erg leuk om te mogen doen hier. En ik wil er toch een beetje druk opleggen, want du had al een huwelijksaanzoek gehad. Vorig jaar had voor een ex-prinsenpap met de tronen. Ja. Huwelijksaanzoek was niet voor Nee, niet voor dich. Nee. De prinsenpap had al eigen grienen. Dus dit jaar ook weer het spectaculair. Ze moet gaan werden. Dit zal gaan stiekem. Nee, ik weet helemaal niks en dat is dus het leuke. En vandaag, of alle optochten, wat we mogen doen, ik weet helemaal niks. Ja. Ik sta niet als meisje in Kerkrade op de markt en ik laat me helemaal verrassen. En ik denk dat dat eigenlijk ook wel de leukste dingen kan opleveren. Ja, ik laat me echt verrassen. Hey Raoul, doe als ex-prins, ik bedoel, dat Tim is nu bezig aan de optocht met het kilo snuits, denk ik. Weet ze nog hoeveel zoeder houdt? 400. 400 kilo snuit. Ja, en dat dan moet je voorstellen, daar hadden ze nog prinsen aan, hè. En dat is voor de lui, zeg maar, gewoon het torentje. En daar steeds er bovenop en er steeds eigenlijk op 400 kilo snuits. Dat is... Kunnen op de berg. Op de berg. Ja, ongelooflijk. Dat wordt geweldig. Keihard werken. Het is een drukke dag voor de hoogheid en het begint 's morgens vroeg. Samen met de ontbijt om nu genoeg met de garde. Aan het eind van de... Oh, sorry, ik heb meteen gecorrigeerd. Ja, het 36e regiment. Hè. Het regiment, zo moet ik dat zeggen. Dat ze nog gaat leren. Ja, ik kom mee ook voor te leren. Het kost een veertje beer dit, hè. En ik dat verkeerd zo. Ja, de garde is fout, dus bij deze... Het 36e regiment, die gewoon spek en ei eet en allerlei andere lekker dingen. En aan het eind van het ontbijt worden we door om met de hoergeet voor te blikken op Sine Grote Dag. We hadden hem nog net even kunnen vangen. Mot zo meteen al, naar al die fijne optochtgroepen in Kerkrade kijken. Hoogheid, Tim de Eerste. Goedemorgen. Fijn dat we even heen mogen zien bij uw residentie. Geer. Wie gaat het pas nu? Gaat erg goed. Ja. De conditie dan weet je van je vrouw. Maar het gaat goed. Op adrenaline kunt ze aan een stuk. En dus schön wat ik besluit al een beetje maat. En nu is de goede dag, dus ik freue me te erg op. Je had onze oor al omhangen, door wie veel ze is, wat er gekregen had, dat bij je hoort. Oh, je kan ze niet tellen. Ik denk dat 64 of zo afgelopen weekend ongeveer. Ja. Hey, ik had in de Sidon gelezen, je maakt eigenlijk onderdeel uit van een soort Red Pack, hè, in Kerkrade.
De bedoelt mijn veerkameraden Ja, ook zeker. prins geweest zijn. Ja. Ja, absoluut. We zijn toen met veerkameraden ben ik dan verder de prins had mogen worden. Ja, dat was een soort afspraak, dat gong die om met z'n veren doen en dat is gelukkig ook nog. Ja, als kleine jong drummete voor de vuur daarvan. En wie voor je draait dat je woede worden, dan moet ik toch wel langzaam worden. Dus dan ben ik toch door je meer werk van je maken om mich in de strijd te werpen. Maar uiteindelijk is het dan de president of dat ik groot. Ja. En uiteindelijk zit die prinsschap er ook een keer op. Dan zullen alle veer aan de buurt geweest. En daar? Wintersport je dan, joh? Dat duurt nog erg lang voordat het erop zit. Ja. En dan je voor hun met de verre vieren. Maar dat is geen collectief zwart gat of zo, hè? Nee, ik denk dat we even samen groepshuilen doen en nog een aantal therapieën dat we er vooraan komen. Ja. Hey, de optocht, dat is een goede dag, hoor. Ja, absoluut. Nu nog even goed. Ik ga op weerberichtje zien, 11 uur stoppen met rennen en dan werd het richtig festival toe. Ja, en Kerkroo zingen ze ook om grauwe wolken voeten te krijgen, toch? Ja, het handverductie nog gezongen afgelopen dag en dat zing ik nog wel een aantal keer, want dat nu is. Oké. Als ze de heng los of snuit ze wel? Alles is het. Shower is het los gemaakt, dus ik ben al fertig voor. De hoogheid is fertig voor de optocht. De gardisten natuurlijk ook. Vergut er gaat van maken. Applaus voor deze hoogheid. Ja, zeker. Ja, zeker. Zo ging het er aan toe vanmorgen vreugd bij de hoogheid. Inmiddels op de waan staat voor een route van een kilometer of 5. Raoul hadden een lange optocht, hè? Ja, dat is ongelooflijk, Ruud. De moet zich voorstellen, we beginnen op Blierij. En dan vervolgens trekken voor Durk-Blierij een stukje CV met. En vervolgens normaal, dus 4,5 kilometer. Ja, ter vergelijk Heerlen is net meer wie 2 kilometer, dacht ik. Dus ja. dat is wel even uren. Ja. Uiteindelijk, de mensen wat ik me zo nog kan herinneren, zitten we toch op dik 3 stonden. Ja. Er zijn prinsen ook met problemen in die zin dat hun optocht niet doorging. Dat was gisteren het geval in Kerkroo West. Er werd morgen ingehaald. Ja. Betty staat bij de hoogheid van West. Ja, prins Dave de eerste is het. Ja, wij staan inderdaad even mee. En ja, de prins Tim heeft het gelukt dat de optocht door mag komen. Maar dit helaas moest nog even wachten, hè? Ja, de gisteren worden afgelast. En de jeta in plaats van zondag heet het deze dag. Maar al die groepen die gisteren ook bij ons op Kerkroo West zijn komen, allen bedankt dat die daar zijn geweest. En een geweldige dag. Ondanks dat mijn het zo niet door is gegaan. Dus je hebt het toch nog een beetje gevierd gisteren? We stampen vol overal op West. Dus dan hebben ze eigenlijk mazzel, want dan hebben ze 2 keer een fantastische dag. Precies. Dus dan kunnen we dat morgen nog een keer doen. Vandaag draait het allemaal om prins Tim, hè? De eerste. Wie vult dat dan als prins van West om hier te mogen zien? Is ook bij jongens. Schön dat we er toch mogen kijken. Natuurlijk ook voor Tim, dat is natuurlijk ook zingen daar. Maar zo kennen wij vieren, ik en de Bram, die van Egelsen, kunnen wij ook met de Tim een beetje metvieren. Ja, maar ik kan me ook voorstellen, nu hebben ze nog een dag om daar naartoe te leven, hè? Want de optocht van dit gaat dan morgen plaatsvinden. En gaan ze hem straks ook om raad vragen wie ze het beste kunnen aanpakken, want dat ken nu wel nog. Ik wist niet of we dat Tim nog zien zo meteen. Maar ik geloof dat hij het kunt. Hey, en Geer met prinsen van Kerkroo, hè? Zit je ook wel eens? Ja. Is er een treffen? Een paar weken geleden hadden we samen een poster opgehaald bij de burgemeester. En ik zie nog de prins van Egelsen zien voor ook vaker. Ja, en als we het dan hebben over de burgemeester. De eerste vrouwelijke burgemeester van Kerkroo. En ik weer alleen maar heel goeie verhalen erover. Vertel eens. Wie ik zo ken, is het inderdaad een Jans leuke burgemeester. Is ook Jans spontaan en jouw keusje weer. Ja, Petra Dassen, de eerste vrouwelijke burgemeester. Ik denk dat die vandaag ook wel aanwezig gaat zijn. Dat hoop ik. En dan gaan we ook eens even vragen en vullen wie zie het ervaart hier in Kerkroo. Ja, en de markt loopt langzaam vol. Dat zou ook gebeuren. Ik weet niet wie de optocht of die al in aantocht is. Oh jawel, ik zie al een wagen komen. Volgens mij is dit gewoon een perfecte timing. Want ze komen er langzaam aan. Ik ga eens even kijken. Dit wens ik heel veel plezier. Kom maar eens even met. Want hier stonden de juryleden. Camera, kom maar eens even met. Ze zijn al handjes aan het schudden. De juryleden, een bekend gezicht voor Erik van Gansen Limburg. De juryleden, Geer zit toch van de jury? Maar Geer zit van de jury. Kijk eens zien. Nee, maar van de jury, nee, ik ben de optochtleider. Nou, de optochtleider. Vertel eens even, wie lukt het tot nu toe? Tot nu toe perfect. Ja, want ik zie al gaat langzaam aankomen. Ja, ze stonden verder. Ze zijn aan het wachten, dus als veerwerk zit, kunnen we veel beginnen. Ja, maar veel zijn er klaar voor. Hoeveel wagens kunnen we verwachten? Want het weer, heeft dat nu tegengehouden? 173. Zijn er afmeldingen door het weer? Nee. Want de Lutoes verboffen, want het is hartstikke druk. Vanmorgen houden we een beetje een langzame aanloop. Ja. Maar Geer zegt dat Geer op ons wacht. Dan laten we de Lutoes niet langer wachten. Laten we maar gewoon beginnen.
Succes. De Joodse Zog van Kerkrooij. Oh, dat is Begon niet ervoor. slecht. Nee, dat deed het jot, hè. Dat deed het jot. Nu is het bij Uxhoera Oel en Kerkrooij dat ze de optochtervaring zorgt eigenlijk voor die plaats in de optocht. De nieuwe groepen, Ja, die openen het bal meestal. Ja, precies. Die zetten ze 4 aan. En dan zal je ook zien dat voor de eerste, zeggen ze even, 14, 15 groepen, dat zijn eigenlijk de nieuwelingen. En dat zie ik meteen met veel jeugd. Dat is wichtig. KV dubbel 20. Ja. Ik spreek het goed Ja, hoe, hè? ja, jongen, eigenlijk ben je toch een beetje Kerkrooij. Ja, ik ga hier nog een paar jaar op school mogen zitten. Dat helpt me op. Ja, zie je. En ik kleed Ruupke ook soms wel eens. Kijk. Ik is ook beter Kerkrooij verkouden. Ja, dat is wel waar. En zie komen, want we moeten toch even vermelden dat de weergoden in ieder geval grootgezind zijn. En het druige maat op, zelfs Ja. de klinkers zijn druig. En dit plastic kan eigenlijk voet. Ja, maar weet je, wanneer het zou rennen, hè, dan ligt het kink in ieder geval goed ingepakt. En dan zie je het geld bovenop de rood. En dat is ook wat ze vuurstellen. Monopoly Kerkrooij, want de wits, dat Monopoly, het spelletje, hè, dat kennen ze. Ik verloor hem. Ja? Ja. Wordt ze ook enger van die? Ja. Echt is ook. En die hebben nu uitgebeeld dat voor Monopoly ook een Kerkrooij. Dus dan kan ze geld uitgeven en geld verdienen. En dat zijn die jongen aan toe. En ze had nog geen uur voor zo aan het eind van die 5 kilometer. Zeker, zeker. Dit is natuurlijk, want we horen net op zoek naar de jury, dan wel nog even waarde is dat die dan eventueel in de prijs kan ophalen. Hoor. Dan moet ze toch zeker waarde bis 7 uur deze oven. Ja. Ze zullen zich met de kinger gaan verdelen over de wirtschaften hier op de maat. En zich lekker iets drinken. Ja. En van straks op de maat, waar de tent staat, zeg maar, de open tent. 5 dagen vastelovend georganiseerd door een carnavalsverein die ook metdrukt in deze zog, Sunjak. En de aanvang gezegd van nou weet je, die prijsuitreiking die wordt immer in de rode hal, maar ja, er passen maar 2.500 man in. Ja. En hij stumt voor gewoon volle bak. Mooi. Het woord nieuwe burgemeester, dat zijn 2 woorden trouwens, hè, is al gevallen. En volgens mij had Patty Peter Dassen al in de arm. Jazeker, ik zag een hele mooie dame hier staan. Ik denk, dat is mevrouw Dassen. Leuk, wie gaat je dit vandaag beleven? Ja, voor Juntje en Jenisse, waar meer dan 170 groepen die hij trekken. We hadden het gelukkig, hoffig terug. Ja, dat is vast de lof in de Kerkrooij. Je wil vieren, spas aan. Maak ik dat niet extra zenuwachtig? Want de ogen zijn toch een beetje op u gericht. Hè? De eerste keer dat Gerry hier staat als burgemeester. Ja, maar ik wil me geen heen. Dus dat komt wel aan de jood. Ja, want je zit geboren in Kerkrooij. Zeker. Hè? Ik ben 20 jaar voet geweest. Nu om terug in de stad en dat is voelt als thuiskomen. Maar vastelovend vieren, denk je dat dan toch hier? Ja, dat ging niet, want een bezelruiver, dat kennen ze ook niet van de vastelovend. Dus dat was ook altijd vol programma. Dus eigenlijk heb ik de afgelopen 20 jaar weinig vastelovend hier gevierd. Maar ik kan me voorstellen, hè, meneer Soms stinkt toch heel hoog bij het volk. Heeft dat niet een hele hoge druk bij op de showers gelegd? Ja, zie je dat we gaan krimpen ben, hè? Ja, Joost heeft het natuurlijk geweldig gedaan, dus het is een grote opgave voor mij. Maar weet je, ik blijf altijd mezelf, ik doe mijn best en dan komt het wel goed. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb hier en daar eens even gevraagd van wie deed mevrouw Dassen het. En ze zijn allemaal vol lof over u. Nou, eens kijken of dat volgend jaar nog zo is. We gaan het nog even maken. Prima, maar voor u geniet ervan vandaag, Dankjewel. dat is het allerbelangrijkste. Dankjewel, kom maar doen. Goed zo. Patty in gesprek met de nieuwe burgemeester van Kerkrooij, Ja. Petra Dassen. Die net voor niks in het rood-wit gekleed wordt. Ja. De kleuren van de stad Kerkrooij. Echt Veel waar. jullie denken wel eens aan geel-zwart, omdat Roda door in speelt. Maar Ja. het is echt rood-wit. Ja, precies. En voorziet hij de bekkeren, Ja, dat is ondertussen nummer 4 al van de optocht, hè. die zijn vuur gekropen, dat moet wel. Nee, dat jongen, dat geeft hij ohne ende. Hè. Dat Discipline. geeft terug. Helemaal opgereegd, zo heet de vereniging. Ja. En die ook had- debutanten, hè? Jazeker, die hadden het thema bakkeren. En dat zie je, hè, die bakken ergens gaat van. En of het nu gebakken lof is of een wet gaat van je maag. En op de vastelovens veeltjes regen van cartouche werpen ze dan even met veeltjes in plaats van poefelen. Of die zijn op intussen, dat kan zomaar vuur stellen. En het schönste is, hè, het verbod. Het verbod om met plastic confetti te sissen. Dus het is nu allemaal papier. Ja. Duurzaamheid, dat ook in de Duurzaamheid. Limburgse vastelovend natuurlijk immer meer thema gaat worden de komende jaren. Dat gaat er ongetwijfeld alle nu werken. En veel vastelovendsverenigingen denken door al over na. Omdat die in feite kunnen aanvullen wat komen gaat. En dus is confetti echt een discussiepunt. Ja. Nou, daar is in ieder geval op geanticipeerd. Dat zien we oké. Kijk, een beetje basketballen erbij. Ja.
Alles is mogelijk. De Titans zijn dit, hè, met die basketbal. Ja, volgens mij gewoon. Ja. En dat wordt dat nummer 3. Dus volgens mij gaan die ergens in een kleine toesje maken. Dat is in de basketbalclub, de Titans. Ja. Daar had er Michael Jordan vroeger nog. Dit is toch begonnen? Ja. En de is ook hij, hè. De echte carnavalsmuziek. Je kent zich natuurlijk vuurcellen, Ruud, hè. Je moet echt een hele goede playlist halen. Van alles scherp. En met het goede is dat nummer 6, hè, CV, schuif hem erin. En met dat zigzaggen werd de optocht nog wat langer, hoor, die meters die ze moest maken. Ik kan niks zie zeggen. aan 12 kilometer erop, denk ik. Mensen het allemaal weten. Ja. En ik kan niks zeggen, hè, de luchter in de optocht, ja, die ontstond dus door dit soort eigenlijk geweldige initiatieven. En dan steed in de groep stil en die waardewerkheid, dat is in de werkheid getrokken. Dus die optochtcommissie, die had wel echt het ze door, joh. Die jagen die jongens wel aan. Komen natuurlijk bekenden tegen langs de route, daar werd zich gedronken, werd zich verteld. En ja, zo'n comité die moet er dan maar voor zorgen dat het allemaal goed kunt. Ja, precies. En is die van nummer 8. Of is het nummer 9? Nummer 9. Be happy. Don't worry, be happy. Kijk. We hebben het over de optochtcommissie. Ja, die hebben het natuurlijk ontzettend druk. Die hebben we juist al gesproken. Maar de juryleden, wat ik juist dacht dat ik te pakken heb, die heb ik nu dus echt te pakken. Jury, zit hier er weer helemaal klaar voor? Ja, wie hebben we klaar voor? Alleen van het lijsten, we hebben nu 173 beoordelingen die we moeten doen. Het wordt steeds meer. Meer, ja. En maar lessen natuurlijk, hoor. Ja, maar wat gaat je dit jaar op letten? Nou, intelligent allemaal hetzelfde. De originaliteit, de kleding, is het schon je dragen, wie is de discipline in de groep en wat die dingen allemaal, ja. Ja, maar het is natuurlijk niet alleen maar het uiterlijk vertonen, hè, maar ook de dansjes en zo. Telt dat allemaal met? Oh, alles telt met. Dansen, wie hunsen we die wie stralen ze van kop tot voet. Hanselen ze in de ondanks dat het weer af en toe een beetje tegen zit. En dat zal allemaal van die punten. Als ze dat metbrengen, dan ben ik door wat ze zien wat betreft de stemming en de spaas van de Vasteloven. Zit je het altijd met elkaar eens of heb je gewoon wel eens dat je zit in stekkelen over het een of ander? Ja, straks bij voorbij kunt zitten, na de optocht, dan werd het af en toe wel tellen wel van vond je hem niet beter of ik vond hem beter, ja dat kies je toch wel eens zo. Maar in ieder geval een hele zware taak voor u, 170 groepen. Ja, op zich zal dat wel metvallen met de 176 zonden. Ik weet niet wat dat lang is. Wenn het terug blijft, dan maken ze dat allemaal niks. Hoe zo stond voor een stukje of 4 vullen. Maar dan hadden we ook de fruit dra. Wat zie je ons lossen zien. Vergonde van hoe dat het vandaag niet maar gaat regenen, alleen nog maar confetti. Heel veel succes, heren. Dankjewel hoor. Ja, de jury Gleeske Bergheven zal ook geen koord kennen, denk ik, met zijn langsloops even, hoor. Nee, maar daar zijn die jongens echt net gevoelig voor. Nee. Dat zijn echte profi's, hè. De zoogspeler Joe Selis, zoogste die kap, hè. Ja. Dat is dan de kap die hij had krijgen voor zijn verdiensten voor de Kerkrutser Vasteloven. En ja, dat is geweldig. Die jongens die hadden een hele zware opgave. Maar niet gevoelig voor een glaasje, ja, wel gevoelig voor een glaasje bier natuurlijk, maar niet in de zin van omkooppraktijk, hè. Kijk, dit is leuk. In een groep met een motto. Wat kan het ons verrekken, wie in een kloon door de stroos te trekken? Ja, ze zijn als kloon. CV Fuchswild. Ook voor de eerste keer erbij. Ja, het is nog steeds allemaal nieuw. Dus die jongens die hadden het ontdekt, weet je, dat zijn allemaal Vastelovensvierderen. En die zaten van, gewoon, weet je, verdund gewoon nog een keer. En vergunt met de ganse groep, gaan voor echt op doen. Dat zijn normaal gewoon vrung en die hadden zich nu ergens officiëler bij je gepakt om ervoor te maken. Ja. Want ik weet dat ook ergens midden erin, en dat is dan ook een nieuwe groep. Die gaan over de allereerste keer met. Die hadden dan het geluk dat ze midden erin maken. Volgens mij is Patty bij de debutanten, ja. Ja,
ze doen voor de allereerste keer met. En ik wil heel graag weten wat hun dan inderdaad de beweegreden worden. En met een keer met te, maar ze lopen allemaal bij me weg. Heel net. Je doet voor de allereerste keer met. Waarom heb je besloten om nu met te lopen? Ja, de kerk was een hele leuke optocht en we hebben vandaag niks te doen, dus komen we naar kerk gewoon. Dat is ook een reden. Hey, en de naam Fuchswild, waar komt hij vandaan dan? Dus, vertelt u iets als een groep is, we zijn Fuchswild. Maar daar komt ze hartstikke rustig over. Nu wel nog. Maar niet met die dag, dat beloof ik het. Veel plezier! En dan kun je natuurlijk de vraag aan Ruud. Wist u wat we vuur stellen? Want dat is het thema van deze groep. Kom uit de Landgraaf. Ja. Buurgemeente van Kerkrade. Ja. Waar een morgenoptocht is. Gok zo maar met zoveel meuten in de outfits dat ze door ook metlopen. Nou, dat zit zo'n dingen. Vriendenclub Landgraaf Durgé. Kort kennen ze in ieder geval niet aan. Dat is zeker. En weet je wat ze vuur stellen, Raoul? Mag ik vertellen u? Ja, het is prachtig, maar verder kom je niet. Ik ben me dat aan het bedenken. Ik denk, ja, het had het voet met bloemen. Afrikaanse bloemen. Het ding waar het bij mij met. Zeker mensen hingen op televisie zitten. Ja. Nu mag het goede antwoord gewoon twitteren. Ja. Naar L11 Live en dan zoeken we het leukste uit. Precies. En dan kan er ook een stuk van de Riesvlam hadden wat vrij aan stoor. Ja. Heerlijk overigens. Ja, ik vreug me op die bitterbul die dadelijk komen. Oh. Maar ik ook eerlijk is. Ja, ja. 3 uur, hè? Ja. Ja, ja. De snottebelletjes. Kijk. Spas aan de vrijheid. Tempo zit goed erin, want hij zendt de Flamingozaal. Bij je zoet en vongen is toch groepsnaam. En een hartstikke neu ook in deze optocht voor iedere keer met. Ja. En die lopen te vanmorgen bij mij door geen stroos. En toen was ik dat mijn zoon zei, papa kijk. Daar komen flamingo's. En toen dacht ik, maar hou nog rijden nog. Naar rechts. Is het? Nou, mensen het verschil tussen links en rechts nog weten, is dit een gedisciplineerde groep. Die gaat nog een paar jaar met. Ja. Die mag niet zo gewend zo terugkomen. Ja. Had nog nooit zo'n spas gehad. De eerste Einzelganger van u. Zo'n spas gehad, ja. De act heet er Chrisman. Dat houden we wel kennen horen. Ja. En dan moet ze vuur stellen en dan moet ze een ganse optocht zo blazen. Dat had toch geen lof meer over straks. Volgens mij gaat Patty hem even onderbreken voor de visie. Ja? Of we überhaupt lof? Ja. Meneer, gaat je dit de ganse optocht volhouden? Ja, weet ik nog niet. Ik ben nog een stuk in de optocht. Je zit nog een stukje, maar ik heb hem gevonden, ik loopt er middenin. Hè? Ja, maar dat was de bedoeling. Oh, zo! Nee, volgens verkeerslieving leuk. Oh, maar dat heb je niet gedaan. Maar je zit er middenin, je zit zelfs helemaal in beeld. Oh, kijk Kun je misschien eens even vertellen wat je allemaal bij hebt? Wat heb ik bij me? Ik heb, ja, sousaphone natuurlijk, hè. De fiets gaat er vandoor. Wacht even. Hoe? Ja. Ja, en als ik zit op mijn stuk te fietsen, dan gooi ik de sousaphone achterop. Je hebt met een groot bedag zitten zien. Als ik moe ben. Dan ga je er even zitten volgens mij. Meneer heeft aan alles gedacht behalve de inschrijving. Behalve de inschrijving, ja. Dat is ook niet zo belangrijk. De spas is het allerbeste wat je moet hebben. Ik denk het wel, ja. En dat gaat wel lukken, hè? Dat gaat zeker, dat is al gelukt. Goed, wel plezier. Goed. Muzikale Einzelganger. Heerlijk. Terwijl de schraven leren op de maat zijn. Dat is ondertussen al nummer 15. Met het thema Holland. Hè?
Wat met Limburgs bezig? Ja, dat houdt ze goed gezien. Verstandig. Ja, dan maar 2 cola. Moet ze nog gedaan zijn? Nee, is goed zo. Oké. Ja, ik ben wel heel erg nieuwsgierig of Hollanders ook vastelovend kunnen vieren. Jazeker, een heel klein beetje. Oh, je komt ook echt van boven de rivieren? Nee. Oh, ik heb ze ook Limburgs gesproken. Ja, gelukkig wel. Ja. Oh, gelukkig. Hey, maar wel met een Limburgs beertje. Ja, absoluut. Gaat het wel lukken? Ik hoop het. We hoeven nog maar een paar meter, dus... Hey, waarom hebben ze gekozen voor het Nederlandse thema? Het is een beetje plogen, hè? Nou, nee, het is niet om te plogen. Het is wel voor mensen aan het denken te zetten. En wat wil ze... Ja, maar wat moeten ze gewoon denken dan? Dat we ook van Holland komen. Dat we er best wel trots op mogen zijn. Nou, ik ben echt trots dat ik een Limburger ben. Als ik heel eerlijk ben. Nou ja, goed, maar dat kunt er nog. Dat kunt er nog. Nou ja. Als we maar trots zijn, dat is het allerbelangrijkste. Heel veel plezier, hè? Veel plezier. Dank je. Ja, Holland is ook vastelovend vieren, dat zie ik wel. Nederland is toch ook best een fijn land. Niks mis met. Tiet zat volgens mij is dit. Het gauw zoog op de waan. Met de 90s party, hè? Dat zie je, een outfit. Het zijn studenten die verspreid zijn door het ganse land, maar vastelovend toch gewoon vieren. Een keer gewoon Limburg. En gewoon terug kunt, ja mensen, dat ding hè. Studenten, 90er jaren, dat is dan of net geboren of... Nog net? Ja. Die worden nog net geboren, wie het zo prins wordt. Nee. Kijk eens zo. Volgens mij bekende van deze hoergeer. Ja, volgens mij ook. Er zit er Dekhand, hè, links in beeld. Zussen Krom, hè? Inzetten. Moet je eerlijk zeggen, ze gongen niet meer alle neu door de huurken. En dat ze dit een keer of 120 door zo'n weg. Geet dat ping doen. Dat geloof ik toch, dat is ik eigenlijk wel Jan zeker. De oudere leden laten de beetje lopen. Ziet de tent hij overigens links in beeld. Die had veel goed gedaan voor de vastelovend op de maat. En wens je dan maar weet. Het zit die jongen van Sunjek. Die had vorig soort initiatief genomen om eigenlijk vanaf dag die tent op te zetten en door te programmeren. Vanaf de Blauw Zuid bis het Kronentrekken deze. En dat is ongelooflijk. Echt in een groep vrijwilligers die gewoon gezegd hebben, jongens kom, schouders eronder. En die had in ieder geval de vastelovend stong al op de kaart, maar nu had ze hem nog meer op de kaart gezet. En dat is een geweldig initiatief van Roel Raukens en co. Die overigens ook gewoon Gekkerjoor metlopen. Gekkerjoor, hè. En die hadden een geweldige waan, maar dat, ja, goed, dat kunt op het einde van de opzoek passen. Hè. Die had de schaat nog gebouwd. Geweldig. Wat opvalt, ik bedoel, de Huiskerk hoort de naam vaker vallen in een link met vergrijzing. Ja. Maar we zien toch zeer veel jeugd. Ja,
En weet je, de jeugd had de toekomst. Hè. En ja, de Motstad... Dat moest op in de tegen laten zetten. Dat is een goeie. Ja, de jeugd had de toekomst. Schrijf ik even op. Schrijf hem op. Ja, want hij, misschien voor de insiders verzit hij Sun ergens op een kantuurtje. En we houden het over tegelwijsheid, lieve dames en heren. En ik gun u even metnemen naar de tegelwijsheid die hij steekt. Haal de moed eruit en houd de moed erin. Ongelooflijk. Eerste mening T, tweede mening D. Ja, ja. Voor de, ja. Dat hebben we even een moment. Troon in de ogen. Ja. Er zocht Anger Hoergeet ook een beeld van carnavalsverein Burgerlus uit Eigelshoven. Natuurlijk onderdeel van de gemeente Kerkroo. En zowel de vereniging van Kerkroo West als Burgerlus uit Eigelse werden Gikkerjo. Hij uitgenodigd, stond hij met hun Hoergeet eigenlijk défilé af te nemen. Ja, precies. En dat is traditie, hè. Vier dunt en ook Angersum. Vier genoeg Eon Egels en Eon West. Oh, Betty. Ja, ik sta hier even van de Doedelgarde, maar waar is de garde? Ja, het is krankwoede. De ganse garde is krank? Nee, ja, we zijn met 2 maanden, maar het is krankwoede er ook. Och, Gaar, maar je hebt toch niet het coronavirus? En ik hou wat betaald, ik denk jank. Och, Gaar, moet ik nog een stukje met ik metlopen misschien? Nee, ik moet me concentreren op de muziek. Och, Germ, er is nu nog maar alleen. Ja. Maar ja, je gaat zich toch amuseren. Ah, absoluut. Het is wel heel serieus, deze meneer. Maar moet zich richten op de muziek, heel belangrijk. Ja, gardisten moeten ook een beetje serieus hier. Ja. Of lu van een regiment of zo. Ja, precies. Ja. En het motto, hè, vastelovend is niet voor te lagen. Dat is natuurlijk een ernste zaak. Hè. Dat zie je hij ook voorbij komen. Krokie. Altijd leuk. Dit zou, maar dat zal ik onder enig voorbehoud, de groep van de Hambos kennen, zie je? Ja, daar word ik ook graag van aan denken. Ik wist het eigenlijk wel zeker. Ja. Dat is toch geweldig, hè? Prachtig. Hallo. Hambos worden jullie, het is hij eigenlijk op 200 meter afstand, worden jullie wonen en verzorgd werden. Ja. En het is ook hij wel een traditie natuurlijk. Hè. Want ze dan de opzoek vanaf dit punt doorgeleefd. Leuf ze langs de Hambos en door zitten ze de lui hingen de venster. En dan werden maar even gewinkt of groepen gaan door naar binnen. Dan toch even de lui die in het verzorgingshuis zitten. Ja, ook eigenlijk een stukje mitsenummen in de vasteloven. Prachtig. En ik neem aan ook een van de vaste adressen van de vastelovensverein en aanloop naar de vastelovend. Absoluut. Waar ze dat met de Hoergeet op bezoek komt. Ja. Al die bezoeken die de Hoergeet en de vastelovensverein en de Rood van 11 moest doen, is dit een van de bezoekjes. Bratsjek is dit. Deze groep. Die we nu in beeld zien. En ik hoop dat de ouders weten dat het rookt. Want dat is juist op televisie geweest. Ai. Weten die ouders dat ze... Ja, ik rook niet. Dat is toch al lang, hoor. Ja, al jaren. Hallo. Nee, dat hoor wel. Weet je, dat zijn van die moeilijke momenten. De Fummeleren. 4 maagjes pas en plezier. Pas ook op het tegeltje. En we gaan eens kijken of dat klopt.
Janne. Ja, dat huurt het natuurlijk niet, hè. Dat was pas. CV nog in het dan. De Tiki Warriors. Ja. Ja, dat is dan zo'n heikel thema, hè. Mag dat wel? Mag dat niet? Wat een onzin. Ik vind gewoon dat dat moet kennen. Maar ja, wij hebben niet, hè. Heerlijk, toch? Patty lopen op en neer langs het VIP-terras. Kunt de wethouder van cultuur tegen. Patty, dat is Sinedag. Ja, nou, ik zie hem daar met een mooie pluskop ernaast. Meneer Slangig is het wethouder van cultuur. Ja, dat ben je nog allemaal. Ja, nog altijd. Het leeft echt hier, hè, de vastelovend. Vastelovend is cultuur in Kerkrade. Ik ga in de rest van Limburg ook. Maar we vieren zoet even denken, maar carnaval is Kerkrade. Dus en voor ons om dat zo voor handjes moeten omzetten wat we hier staat delen. Kun vanmorgen horen daar. Dus we hebben hele grote zorg en mooi dat twee grote zorg. Ja, want het is fantastisch om te zien dat het steeds blijft groeien hier, hè, de optocht. Ja, vooral dat de jeugd meedeed. We hebben hier aan de Zamse kinderoptocht gehad. En je ziet dat bijna alle scholen meelopen. Alleen speciaal onderwijs die vangen we binnen altijd. Dus wat dat betreft heel mooi. Nou, niet alle gemeentes hebben dat geluk, hè, dat de optochten steeds groeien. Wat is dan de kracht van Kerkrade? Dat voor het Janse jaar is het op dat van die menen. Dat we met muziek werken, meer muziek in de samenleving. En dat we over scholen uitdragen, dialecten, de taal op scholen uitdragen, dus meer taleonderwijs. En dan moet je altijd die cultuur van Kerkrade stimuleren en in stand houden. Ja, en de optocht is toch ook wel een beetje de draak steken met wat speelt hier in Kerkrade, hè? Ja, ik ben een eerste meisje, maar ook de rest van Limburg. Wat misschien niet weet wat er speelt, wat kunnen we verwachten? Nou, ik denk dat we door Centerkork en zo de vitaliteitsspel erg hebben vervuld. Ja, ingestoken, of de provincie metgeworpen. Daar zat ik in verbingen. En dan nu, de burgemeester is een item, hè, Petra. Dus wat dat betreft voor wat we zoeken gaan. En veel negativiteit voor wat we gaan eigenlijk. Dus wat dat betreft, wil een plezierige optocht voor ons. Nou, en van Petra werkt alleen maar vol lof, hè? Ze spreken allemaal vol lof over, dat klopt toch, hè? Ja, voor hand er in de college echt goed gebeurd. De bestuuroverdrachten waren ingeschoven en hij en de gemeentezitting en hand van de Petra als van Donner opgetild als mannengroep, hè. En dan werd gedacht voor het college, het red, de burgemeester op Henk. En zo is dat. Zo is dat, dat verdient het ook. Gans Kerkrade en gans Limburg, bij deze. Ja, heel erg leuk en voor vrij op. Dankjewel, amuserig, hè? Dankjewel, Patty. We zagen net dat er niet alleen Kerkrade's thema's, maar ook de wereldproblematiek met de stikstof. En inmiddels weer veel kleur. Het is een prachtige groep. Het is soms voor de commentatoren voor ons een beetje lastig om de nummers goed te zien. Maar ik vermoed zomaar dat dit carnavalsverein ohne naam is. Ja, precies. Met het thema 4 dunt huurder kloonwerm aan. Dat is geluk. CV niet van hij en een groep fantasieklonen. En die zijn in 2017 opgericht. Die gaan voor 3 jaar met. En het zijn alles natuurlijk Lewis Kerkrade. Ook dat is een hechte vriendenclub. Dat zie je bij veel groepen. Het zijn gewoon allerlei echt vrienden van die. Dus vastelovend verbindt. Een soort fusiegroep, hè. Die zoten alle een beetje de andere groepen. Ja. Soms vallen er gaat OD, soms komt er gaat lui weg bij de groep en zich toch wel bijgepakt. En nu sinds 3 jaar volop actief, in ieder geval in de optocht. Ja. En
de cv net van hij, die is u op het ziet erbij. Tegeltje. Tegeltje, tegen hem aan. Best hem schrijven? Ja, ik schrijf met. Ik ga een laptop bij me. Oké. Ik denk dat voor u goud geld kunt verdienen, jong. Nou, u. Binnenkort alles in de L1 webshop te krijgen. Ja. Met 10% commissie hier voor ons. Ja, precies. Ah, ja, goed, 4 voor Deg en 4 voor mij. En 1 voor Ellie. Ja. CV Jootje Kleeft. Ook de drijde keer met rondzoek. Flora en fauna blommen. En miepmup en Eurliksmenscheren. Weet je wat dat zijn? Eurliksmenscheren. Lieveheersbeestjes. Heel goed, jong. En miepmop is een vlinder, ja, hè? Voor de duidelijkheid. Ja. Heel goed, heel goed. Best geslaagd. Best geslaagd. Scouting, hoe Egers er zien voor hij voorbij komen. Patty is boete. BB Patty. Ja, ik stond even de jury en ik hoorde je een hele kritische noot. Vertel het eens. Ja, het veld is op dat groepen gekochte pakjes had. Dat mag natuurlijk ook allemaal, hè. Maar let er toch vooral op van originaliteit. En dan werd dus groepen die kunt de stof kopen in Helmond. En dan werden dus die mevrouw zegt gewoon in Helmond van, die verkoopt niet natuurlijk dezelfde groepen, dezelfde soorten stof. Dus om te voorkomen dat het de opdruk dezelfde kleding rondloopt. Dus. Ja, en het komt nu ter sprake omdat Gersjes tegen mij zag van deze groep zijn nu al voor de tweede keer met dezelfde kleren, hè? Ja, klopt. Ja. Dus gekochte pakjes van, ik dacht voornamelijk samen, maar weer begint met een W dan. Kritisch hoor, deze jury. Maar ja, zo wordt het ook, hè. Ik heb maar één winnen uiteindelijk. Ja. Dat is dus net de groep van Jus, kan ervan ook concluderen. Ja, precies. Met de journalistieke antenne, hoe gaat dat wel? Ja, heel goed, heel goed. De Jeten. Nummertje 34 ondertussen. Ook voortgekomen uit de scouting. Kan ik wat vragen? Markstadgarde regiment. Jan van Ierts, zijn eigen kingerprins. Die zal deze zo hand die met de KG blauw vonken, leuverig. Met op prins Danny er Iertse en prinses Yvonne uit Iertste. Dit jaar zijn de radelieren warm op volle stoom.
Met de muziek uit Kullen. Dat komt voor u vaker huren. De link is overduidelijk. Ja, Kerkroo en Kullen, dat is één verhaal. Hè. Ook met Hemelvaart, Gekkerjoor, groot Kuls evenement. Ja. Hij op de maat. Ja. Wetterwerf paviljoenen opgetrokken. Ja. En dat is, volgens mij gaat het inmiddels al nog veel offen, hè? Ik hotel. Ja, dan is hij bijzonder. Ja. En dat werd geregeld door Luva Heijerum en Inne Kerkruitser die in Kullen woont. En dat is op dit moment met zijn eigen funke onderwegs. In Kullen, op de Rozenmontagszug, is er nog wel kwaadvlieg. Ook oud-stadsprins van ons dorp. Ja, dorp, stad, hè, stad. Ja, doe ze maar dorp, hè? Ja, dat is, weet je, dat zit een beetje gebakken, hè. Wenn ik zo de stad inloop, ja, dan zag ik allemaal, weet je, ik geloof naar dorp. Het is gewoon die bescheidenheid eigenlijk, ja, is dat? Ja, misschien is dat wel zo. Een aantal après-ski zien vrij voorbij komen. En een groep die het vele jaar met hun en ze noemen zichzelf Kapotmakerie. Voorkomen voorlopig niet meer Ooster après-ski. Tegeltje. Check. Ongehoebeld met als thema, ja, wie kennen het al, de Zilverbrigade. Die bestond 24 jaar, moet ik voorstellen. Hè. Ongelooflijk. 2 keer 11 plus 2. Dat is een jubileum wat we hier net te vieren veld, maar toch knap dat ze het zo lang voorlaten. Ja. En die had nog een stelletje erbij, hè. Die wonen in Voorburg. Nou, dat ligt op boven de rivieren. In Den Haag, ja. Ja, maar ook, kijk, dat is ze nog goed thuis in de aardrijkskunde. Want ze zeker vroeger ring 8 hè? Ja. Ongelooflijk. Had jij in Kerkroo op school geleerd? Ja, dat is echt waar. Dat is in jouw stad, jong. Tenminste, verhandig in ieder geval jouw dingen kunnen bijbrengen. Daarom zit ik nu ook, hey. Kijk. I love Tirol. Ramjetitst. Misschien wel een leuk beetje. Die hadden in 2017 per ongeluk een groep geholpen die pech houden. En uiteindelijk had hij gezegd, dat is zo geweldig dat u ons geholpen had. Zou voor kunnen aansluiten. En toen is dat vervolgens een groep geworden. Met de schliet zelfs, ging het er vuur aan? Nee. Dat is Jotje Smeert die schliet. CV hopeloos. Met vastelovend hangen we hier 3 dagen het biersoes.
Met andere woorden, dus jasje joven. Ik weet zeker als je gewoon de DVD nog bestellen en u voor een jaar of 20 nog eens samen kijken. Terug in het ziet. Nummer 35. Dulje driend. Ja, die had zich waarschijnlijk ook een beetje dulje driend in de op te geloven, want eigenlijk moeten die een stukje vuurhoes lopen. Ja, de nummering is bijzonder, u. Afgekomen dan wel. Ja, natuurlijk. Lang voor de prins herkennen straks. Ja, precies. Die hand het nummer van Los Major. Kunt wie het kunnen, het jeet wie het jeet. Mensen even erover durfdings, dan zie ze wat voor een enorme organisatie het eigenlijk is om zo'n groep verder te krijgen voor de optocht. Met kleding, met wagens, met ideeën. Stoffen moeten komen, schmink moet die van nog een dag werden. Er zit natuurlijk monden werken. Boah. Ja, weet je, bij onze ex-prinsen is er natuurlijk de aanschaf van een, ja, ik noem dat maar een pinguïn, hè? Ja. En dan ben je verder, kap op en je. Maar ik weet van Oesheem, die zijn er echt monden met bezig. Achilles stop. De papa de man mee zitten. En die doen 2 uur met de pekje. En vervolgens weet waar ik het Nuits verzonnen. En die offende monden werk. Ja, daar zit wel geen organisatie in, Ruud. Helemaal los van op. En zwaaien naar de camera. De knotsjekken. We krijgen gaat het berichtje binnen. Van hoe de optochtleider. En hij zegt, de jongen, dat toch drukt erg langzaam. De merk staat de meeste groepen gisteren gingen op de hand geloven en die nummer alles ziet om eens even links en rechts te kijken. Patty. Ja. Ja, ik zie hier in zijn ganse groep vormen, want de burgemeester zei ik moet even een momentje voor ons. Wat jij wilt gaan zeggen, hè? Ja, we willen allemaal de groeten doen aan onze collega Huub. Die is in Zeeland op kuur en die missen we heel erg, dus we willen toch even zeggen hoi Huub en Gerda, veel plezier. Dus u zit al één grote familie. Ja. Had een beterschap, ja. Huub, beterschap. Gehackt. Of gehakt. Wat werkelijk gepasseerd wordt. Heerlijk. Heer Pakbeers. Patty is bij hem. Gehakt. Vertel het even. Ja, je hakt is ja in het plat gehakt hoor. Het is gehakt, ja, maar maak ze zich nu zorg. Nee, maar waarvoor de Maastrichtenaren, die snappen dat niet hoor. Nou ja. 200.000 euro voor uur.
Ja, dat is waar. En ik ben een meisje van Meersel, ik een beetje in de buurt. Hè? Ja, tussenin, ja. Maar ik ben blij dat die van Kerkrooij dat helemaal onder controle hebben. Dat is geen probleem. Of het ook gehakt heeft. Wat drinken erop. Wat drinken er een op? Vind ik een goeie. Allah. De kneubaaf. Wat betekent dat ze kapot meub is, maar is vrij weinig nog van te zien. Nee jongen, die zijn jot erop. Het zal wel vuur echt gewoon zich houden daarna. Dat denk ik ook, dat denk ik ook. Want de naam daar man ze eigenlijk gewoon in een opwelling verzonnen. Hè. Dat is ook zo gek, hè. Verzin maar eens een naam van een groep. Hè. Maar dan zijn ze in Kerkrooij toch vrij creatief, hè? Ja, dat ham voor in de gaten. Ik kan me nog een paar schöne herinneren. Mm. Van andere jaren. Ja, maar let maar op, dit kunststrak is nog voorbij. Had ik nog een leuk verhaal bij, maar dat kan ik nu nog niet vertellen natuurlijk. Dat is het bootje Pakbeers. Kijk eens. Hallo, Bo. En vriendin verzet ze de plumpjere boezen. Het zijn nog 2 plumpjeren. En van Bluien van Fruit zag ik nog op het andere bordje. Toch even kijken? Ja. Ja. Dat is een stagiaire nog van mij geweest. Juffrouw in Spee. Patty is boete. Patty, bij wem? Ja, we vieren natuurlijk allemaal een feestje, maar de Schlawineren die bestond dit jaar 11 jaar, dus we hebben een jubileum te vieren. En ik heb, ik ga eens even vragen. Hier hebben we een jubileum dit jaar, hè? Klopt. Wie gaat je dat vieren? Extra handje even normaal en de Polonaise strak. En dan gooi je drinken dan? Absoluut. 11 jaar opnieuw weer met de optocht. Ja. Wie verzint je dan weer die pakken? Waar krijg je de creaties van? We gaan allemaal met z'n allen om de tafel zitten en dan gaan we brainstormen en dan gewoon gezellig. De vuurspas is soms nog leuker wie de optocht zelf. Dat is zeker zo. En de jeugd neemt je altijd met zin, hè? Altijd. De kinderwaand, de fietsjes, alles. Dat is vastelovend vieren. Absoluut. Jong geleerd is oud gedaan. Even gewoon voor de 2 keer 11, hè? Absoluut. Absoluut. Dank je. Ja, en dan hoop te doen over het parkeerbeleid in de gemeente Kerkrooij. Ja. U begrepen het niet meer, hoor. Nee. Maar dat is ook niet meer te volgen. Dan wordt het voor niks. Daarna moeten ze betalen wenn ze voetjongs. Nu moeten ze vuuraf betalen. Ja, het is enorm onduidelijk. En dan zie je het ook aan de rijen bij de Peul. Hè. Dan staan Luutse kijken, dan moeten ze het nummerbord intoetsen en dan weten ze het nummerbord niet, moeten ze weer teruggooien. Dus dit is prima gevangen. Wat een durgie. Zo ook 2 stond voor niks, dat is dan nu wat 1 stond geweest. En ja, hij weet het niet meer. Nee. Nee, heel niet meer. Nou, een schnitzel. Nog in de bontjas en in de optocht. Dat maakt gewoon. Ja, natuurlijk. Okay. Als kenner natuurlijk in de, wie noemen ze dat, in de kleding. Maar zo ze dit natuurlijk ook, dat gingen echte bontjas worden. Het zijn nog geen echte Indianen, toch kennen het dan niet. Dus het lijkt allemaal gevaarlijk. Ja. Kijk wat we nog tegenkomen. Ja, daar had ze wel wederom een punt, hè. En hij kan ook wel zo'n groep, hè. DVNNTG. En hoe doe? DVNNTG. Ja? Nee. Drinkvereniging nuchter niet te genieten. Ja. Alsjeblieft. En die zijn nog dat is geen volleybalclub, hè? Nee, dat is geen volleybal. Nee. Het is wel een elftal. Ik zie Winkbulen gelovig, jo. Die denken, ja, zondag geen optocht een heel in verband met het weer. Volgens mij gewoon, maar gewoon nog keer gewoon. Ja.
En dat hadden ze goed gedaan. Hele overigens de grote optocht morgen. En ook te zien bij L1 Televisie. Ja, dat is het, hè. Optochten afgelast. En dan werd het vervolgens dinsdag, zeg maar, hè, dat dan alle optocht doorgaan. Maar dan hadden ze natuurlijk ook wel een probleem met het programma op dinsdag. Ja. En eromheen, hè. Ook gisteren de buschauffeur, die had echt geen idee welke route ze moeten pakken. Want in Heerlen is dan ineens alles afgezet. En de moeten ze het naar Landgraaf, wat er neer ligt. Daar wordt al optocht, dus daar is ook alles afgezet. Oh god, oh god. Dus dat weet nog geen. Ja. Spasclub Oasis zien vrij. De vrouwen de kraal erover, hè. Dus zie je op de achtergrond, hè. Op Prins van West en op Prins van Egels en op Bram. En de jeugdprins steekt erbij. Fantastisch. Dit gaat u vereten? Ik geloof niet dat dat een stijl is, hè. Dat het de keukenprinses is, inderdaad. En gewoon alleen maar kant en klaar alles vuur zet. Ja, is net tevreden volgens mij. Nee. Dezelfde kui. Boerenkoolstampot. Ja. Hutspotstampot. Ja. Dat is prachtig. Wordt dat maar waar. Zelfs op de oude dagen, hè. Patty is bezig. Ja, volgens mij is dit koppel een beetje ontevreden met elkaar. Althans, Geer zijn een beetje ontevreden, geloof ik, ja? Ja, wat wil ze? Het steent niet meer zo wie het was vroeger, hoor. Het is allemaal anders. Maar volgens mij is Geer zich er niet zo bewust van, of wel? Vraag hem maar eens. De vrouw is een beetje ontevreden, heb ik het idee. Ik snap het niet. Ach ja, meneer Tuur. Een stief, dat cool. Dat is zo. En de rug, alles. Alles stief zetten. Maar toch een stukje niet soms. Soms niet, nee. Goed, amuseren. Dank u. Ja, problemen hier in Kerkrooij. Chic en stram. Daarna huur ik Gerda Jo voorbij komen. Ja, zeker, die jongen die gaan al jaren met, hè. Voor de 6e keer gaan ze nu in Kerkrooij met, maar de groep is al jaren bij niet. En ze brengen een stukje Venetië naar Kerkrooij. En dat ziet hij ook aan die fantastische kleuren. En geweldig gesminkt. En dan die Venetiaanse muziek natuurlijk, hè. Dus meneer Mulder, al 35 jaar leeft hij in de optocht met als Einzelgänger. Dit jaar met het thema de Snijmaan. Zo jut wie nu. Kijk.
even in de rolstoel huurt. Want ik zie ze alle nu zo uitbundig dansen dat ik denk, dat ding is eigenlijk gar niet nodig. Of ze zijn verloren onderweg. Dat kan ook. Dat kan natuurlijk ook, hè. Maar het kunt je ook zo weer steeds, hè. En misschien is het ook wel om even een puisje te nemen. Even rustig zitten, even duien lossen. En vervolgens warme volle jas er tegenaan. Engeltje erop. De Oes Egels er, hè. De kwatsvrung. En uiteindelijk met de Brexit, actueel thema. Ja, ja. En die jongen vroeger hadden met de papa de man met de optocht. En toen hadden ze gezegd, weet je wat, loof zelf. We kennen dat ongehoos ook. Dat is er voor op te eisen, hè. Ach, dan kijk toch. Voor de groep veel Bahai. 4 blije van fruit. Misschien even uitleggen wat Bahai is. Ja. En een hoop tamtam. Ja, precies. Tamtam, sandaal. Het de maat ergens gaat van. De maat het gaat groter dan wat het eigenlijk is. Dus de maat zijn hoofd Bahai. En die aan het vorig jaar zal maar niet met je loven. Maar dan gaan ze ons losse wissen van jongens, dat gaat hem nooit meer werden, want dat kan er van nooit meer doen. Moet er erbij zien? Ja, daar moet ze bij zien. Aan de hoeveelheid publiek is te zien dat de weersomstandigheden alleszins metvallen. Het is zacht, het is droog, de wind is eigenlijk zo goed wie voet. Dus het is goed vertoeven op de maat in Kerkrade. Ik ben er net binnen zit. Goedemiddag, dit is de Joes Zog. Traditioneel de grote optocht van Kerkrade op Vastelovensmondig. 173 waensgroepen en Einzelgänger. Met aan het eind de hoogheid natuurlijk, stadsprins Tim de Eerste. Zijn de knoepjoepen met als thema Magic Confetti. Op Dennis in beeld. Ja, gitarist van Ummer de Never. Ja, precies. Onder meer. Maar Tim, hangere Tim Weijers. Een geweldige muzikant. De Eeskibelter. 2 maal 11 jaar. Vastelovens-klonen, Roe, Geel en natuurlijk Groen.
En die lopen ondertussen dus nu 22 jaar met. Hè. En die gunt op deze ook al eens naar Landgraaf. En dat doen ze ondertussen ook al 17 jaar. Ik ben benieuwd hoe ze dan ook de ganse optocht dit leedje aan moeten drieën, hè? Ik denk het wel. Ja. Ja, bedoel, ik maar ik denk het wel. Ja. Dat bent zo'n dan zo'n, hè. Maar dan moet ze nog maar Frans Teunis hiezen, hè. Dan moet ze dat 5 stonden lang zingen. Dat is knap. Oh ja, dat Chris dat ook, hè. Stikstof heen, stikstof door, minus stikstof is verdig. Nu kon zich even net goed zien wat op het kerken ligt. Ja, volgens mij in de jaaksbol. We gaan eens even kijken. Ik denk dat hij kou had. Ja, in ieder geval niet meer. Oh, dat is in een jaaksbol. Dat was ooit in de jaaksbol. Ja, precies. Als ze niet zouden wissen wie de groep hees, zouden ze aan het liedje moeten kunnen horen dat dat natuurlijk de VV Ruku is. Hè? De dufjere hand er winnen toe getroffen. Bonkte Indianen. Dat is gedurfd tegenwoordig. Ja, maar ik vind met ze sommige dingen moeten ze gewoon in stand houden. Want dat gaat ja nergens over. Het ziet er geweldig uit. Ja, prachtig. En meteen hing eraan kunnen het jonkje mus. Alle nu op het voormalige gymnasium Rolduc gezeten. Die school is al in een flinke tijd niet meer. En ze zijn uitgezwermd over het ganse land en komen ieder jaar met zoveel lui wie ze maar kennen met de optocht met. De groep gaat al jaren en jaren met. Zolang dat jonkje mus eigenlijk niet meer gans van toepassing is. Nee, ja, precies. Maar die voelen zich wel nog jong. En zij, dan kunt de allemaal ja, noes blier hij.
zorgen we even door Jos, hè? Jos Segers. Dan moet ik het ook met een kop zeggen. De is dirigent in Zuid-Duitsland. In Bayern. Bij de Bundespolizei, ja, het orkest. Ja. En kunt dus gewoon voor de vastelovend. Terug. Om met zijn eigen Emiliaan met te spelen. En verhoeden natuurlijk. Ik mag niet zeggen het volkslied van Kerkroo, maar toch wel het lijflied. Zeker. Van de meeste Kerkrootje, het schönste op de wereld. Ja. En hij ook ziet door aan de muzikale Rick Kouwman loven. Oud-prins ook. Oud-prins geweest. Er zijn in die groep zijn een aantal oud-prinsen. En lui die in ieder geval actief zijn binnen de vastelovensverein. Hij er Max Ruiters. Zie je? Hallo Max. En de Pepijn. En die had zich benegraven. Die had gezegd, kom jongens. Vergun gewoon met het zog met. Dan loopt nog een ex-prins. De Ruud Borjans. Max is ook ex-prins. De Robbie Langoer is ex-prins. En uiteraard met hun charmante dames. Voormalig collega, hè? Het Vivian. Vivian Natasja is ook weer gelopen, ja. Maar wanneer ik het dan goed begreep, huizen ze Ochtervuur kennen kiezen om echt met de oud-prinsen. Tuurlijk. Met te gaan. Ja. Maar ze hadden gekozen voor de eigen groep. Ja, precies. En we bij ons in de verein kennen dat, hè. Vergunt natuurlijk met alle ex-prinsen op de waan. Maar je kent zeker met die eigen groep gewoon vastelovend vieren. En dan geeft ze 1 jaar met in de groep met. En dat jaar dan nog geeft ze met de opzoek met de ex-prinsen. Het is met een eenmans van vaar. Kiet Walde nu. En zo te huren speelt er ongeveer de beruchte LP Kerkroodscher Specialiteiten integraal. De vastelovensverein begoed in de jaren 70 met het uitgeven van LP's. Om de thermometer te sterken in de stand van de Kerkroodscher vastelovensmuziek op dat moment. En zeker in het begin zijn die 10.000 keren verkocht. Ja. Kerkroodscher Specialiteiten. En dat is, dat kan ze overal opzetten. Iedereen kan dat ook gewoon echt metzingen. Weet je, dat is een beetje, zeg maar, Wil Knieper, Nico Ploem. Dat zijn van die klassiekers die kent je erin. Mijn ouders gingen in die tijd op stap in Kerkroo en zaten eigenlijk maken het net uit naar welke wiertschap ze gingen. Overal stond die plaat op. Ja. Ze moest ik wel overal hetzelfde. Ja. En dat is huidsendaags natuurlijk wel geen angst. Maar we proberen natuurlijk wel, je kan nog met ze geven, hè. Probeer toch ook nog iets te doen aan dat stukje cultuur wat voor hand. En dat moeten we niet vergeten. En dat moeten we als klinkinger natuurlijk ook metgeven. Dus ik ben bij mijn jongen ook natuurlijk begonnen. En met het Jodis is ze nu in het kieken. Seffi Dekkers zit ze op de plaats. Heel goed, jong. Op het bankje. Op het bankje. Ja. Teken zingen. Teken zingen. Maar dan met de klinkderkens. Kijk maar eens, wat zijn ze. Och. Dat is vervelend, hè. Kijk of ze ook echt gaan zingen. Ze laten de teken in ieder geval zien. Maar het lijkt erop dat de microfoon leeg is. En hij het iconische standbeeld op de maat. Door Joep. Ode aan de vele mijnwerkers. Die hij gewoond en gewerkt had. En nog wonen trouwens. En van de vele koempelen, hè. Aras op vakantie. Joeks, spas en plezier vanaf 2004. Dat past niet op één tegeltje. Nee, dat past niet op één tegeltje. Nou, dan wordt ze nog misschien 2 en dan kan ze dat een beetje verdelen voor het woensdag.
ook hij zit weer enorm veel werk in. Ik zou wel nerveus winnen wanneer ik zo'n hot moet maken. Is de rest van het perkje nog niet verdig. Oh. Huppelt Patty met door? Nou nee, ik sta niet aan de kant met een man die ook heel belangrijk is voor Kerkrooij. Want we hebben het natuurlijk wel over Petra Dassen, maar de man van haar is net zo belangrijk. Voor u is ook een hele nieuwe periode aangebroken. Hè? Absoluut, ja, na 20 jaar terug in Kerkrade, dus ja. En wie bevalt het u? Ja, ontzettend leuk, het is fantastisch. Wat ze hier allemaal meemaakt is weer echt leuk. 170 wagens, fantastische sfeer, dus we genieten op en top. Ja, want je hebt ook 2 kinderen, hè? Wie heb je hun de vastelovend overgedragen? Ja, die zijn geboren in Gelderland, maar die hebben toch al de afgelopen 10 jaar ongeveer zijn die in Noord-Limburg geweest. En daar hebben ze toch wel goed van de carnaval kunnen proeven. En mijn dochter die stort zich totaal in het carnavalsgeweld. Dat is goed om te weren. Petra is ontzettend het genieten van het burgemeesterschap, hè? Zeker, ja. Wat betekent dat voor u? Nou ja, ik heb verzin natuurlijk allemaal ik heb ook een baan, ook druk. Maar voor mij is het gewoon fantastisch om te zien dat Petra in onze geboortestad met zoveel enthousiasme het werk hier doet. Dus voor mij is dat geweldig. Want iedereen omarmt daar en nu al, hè? Dus ze heeft het al goed gedaan tot nu toe. Ik denk wel dat ze het gewoon deden. Het zet gewoon een geweldige klik met deze stad en met de lui. En dat is fantastisch om te zien. Dat is het allerbelangrijkste. Dankjewel en amuseer ik, hè? Ja, goed. Dank je. Dank je, Patty. Zij spas ohne stress. Dit jaar Junfer 4 stund in blij. Ik dacht in de gauwigheid even te zien dat het drugskartel is. Ik weet niet wie ze het uit willen spreken. Ja, staat een stuk hoger in de English, Raoul. Ja, Jans bovenaan, hè. Die worden later, denk ik. Ja, die zijn gewoon gespierder ingestapt, ja. Hè. Ook dat moet kennen, hè. Door Chinese tempel. Het komt goed. Ook China bluit van fruit. Overigens het motto van de Desjurgen Vasselov in de Kerkrooij. Kerkrooij bluit van fruit. Ja. En ook zoek maar op het tegeltje. Schrijf hem erbij. Ja, schrijf hem, ja. Ah, kijk. Nou, overal ondertussen toch al 32 tegeltjes zien ik. We kennen de badkamer bijna. Goed doen we met. Ja, prachtig.
En ik ga me laten vertellen dat ze om 6 uur naar de optocht bij de Chinees gereserveerd hadden. Oh. Ja. Nummertje 29. Bami bij. Nou, het maar niks met de coronavirus is, hè. Dat is allemaal zeer lastig, hè. 7 grond. Een van de grootste groepen van Kerkrade West. Kijk eens aan. Met er Marvin boven. Met dat huisje aan Zikalla, hè. DJ Marvin. Even de hongerman. Een van de grootste groepen van Kerkrade West, wie ik had al gezegd aan. Mark Hermans. De andere Mark Hermans. Ook Prins van Westgeweer. Oh, kijk toch gingen naar. Prachtig, hè? Laatste meters zelf. Patty is erbij. Ja, vast te loven dat viersen met jong en oud en kijk eens wie gaaf als ze zo jong is. En dan de optocht al metlups. Fantastisch meisje, wat is ze mooi gesminkt. Ja, dat kan natuurlijk nog helemaal niks zeggen. Het kan alleen maar stralen van plezier en dat is ook waar het allemaal om draait. Kijk eens, fantastisch. Dezelfde pakjes als papa en mama en dan zo lekker metklappen. Heerlijk. En eigen muziek zie ik. Nou, zo moet ik wel zeggen. Ja, het wil net helemaal aan. Ja, weet je, dat zie je dan, hè. Dat is meisjes eigen, hè. Vanaf gans jongs af aan gewoon al een eigen willetje. En ik kan erover metkallen, want ik ga hier ook eens zitten verdrijven. En het is niet om de dames te beledigen, hè. Absoluut niet. Maar het zit gewoon, het zit in de vrouw, in het vrouwelijk gen. Ik dacht, het houdt vandaag. Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk niet, Ruud. Ik ben de rust zelf, hè. De mensen. Goed, dit zijn drapies, hè. Jarenlang met je weer. Met de optocht, bij het klonen trekken. In West natuurlijk. En 1983. De eerste keer ontstangen. Van hoe de familie Rademakers en van Pie. Patty, ben je een grote fiets? Ja, ik zit in een hele grote fiets. Met de burgemeester. Vertel het even, jij wordt een nieuwe chauffeur? Ik werd een nieuwe chauffeur, maar dat was niet weer vertellen, hoor. Want in Noord-Limburg wisten ze dat nog niet, wel. Hey, in de warmtegangen. Maar Garen, die mevrouw wil natuurlijk ook terugblijven op de fiets. Ja, dat is geen probleem. Dat geeft. Oh, kom, vergun, zet ze. Veel succes, hè? Oh. Als dit maar goed gaat. Kijk, onze burgemeester is voor alles in, hè.
Nu ben ik wel heel nieuwsgierig, hè? Is het goedgekeurd? Ja, ik was een beetje wagenziek eerlijk gezegd, maar als het jotje doen. Ik heb je best gedaan. Maar het is een gecyclefiets hoor. Ja, maar sollicitatie is gelukt volgens mij, hè? Ja, maar dat is het zo'n probleem, kantenwinkel. Dat kunt je, die fietsen, dat is belangrijk. En wij Limburg fietsen kwijt, wij kennen ze wel de Akerstraat. Cupjood! Cupjood, zeggen ze in Kerkroo. En ondertussen trekken de graterjekken voorbij met hun fantasieklonen. Oetenwijk de Gracht. Heel goed. Inderdaad, in Kerkroo. Alsof een prins is, wat? Ja. Lekker op de waan. Mama. Met een ganse klinge hofnarren daar hingen. Oud en jong. Oogziezend, eenmaal 11 jaar. Jean Sandaal. Ook in een vriendenclub. En er zit zo'n ex-prins bij. Luc Wetselaar. En die hadden een charme-offensief gestart. Die houden zich uit van Vergunten iets keer met. En het los van Kerkroo wisten. Dus Jans Kerkroo hinkt vol met die stickeren verdun. Overal waar ze geweest zijn, hadden ze alles opgekleefd.
prachtig dansen ingestudeerd. En ik ken die zagen. Ik ken ook zagen. Die zijn topfit, want die hadden nog één voordeel. Die sporten ook nog alle neus samen. Ze geven het priesterschap een andere drieën. De voorwaarden waarom ze het wel zouden doen, denk ik, die stond hij. Ja. Ja, misschien moeten we dat Dirk door ons vragen, hè, want hij staat bij Patty ergens in de buurt. Nee, ik hou juist de secretaresse van de burgemeester te pakken. Ik denk die gewoon nog eens even gaat vragen, maar die rende heel snel weg. Adieu, celibaat, verzeuken vrouw nu van... Ach ja, meneer, vertel het eens even. Wat zit je nou op zeuk? Nou, schön vrouw nu. En vandaar de burgemeester gewoon met. Want het einde van het celibaat is in zicht, dus vandaar we. Maar denk je dat je er met krijgt dan? Ja, ik denk het wel, joh. Dan vragen we ons aan de gedubde. Oh, de gedubde. Oh, nou. Vertel eens even, wat gaat je met de burgemeester doen dan? We hebben hem getrouwd. De burgemeester, Petra, is de beste burgemeester die we ooit hebben gehad. En ik vind wel dat dat dingen... Maar ik zal je één ding even vertellen. Kind weet je wat dat is? Dat is de hostie. En een lange boom. Dan zeg ze niet zo, maar dan zeg ze zo. Allah. Ja, dank. Allah. Allah. Laat ze ook trouwen, dat kind. Maar we trouwen wel, ja, doe maar. Kom maar. We trouwen weer. Maar even vlot. Even vlot trouwen. Even trouwen. Even trouwen, nou ja. Ja, even bukken. Allah. Allah, op meteen dan. Allah. Hey, die groentjes. Dat wordt wel een snel huwelijk. Ja, maar die zullen vlot doen, niet. Ja, dan kent ze zichzelf trouwen in feite. Dat is wel zo, hè. En dat doen ze goed. Goed is aan vrij Stevie door Stetisch. En dan kan hem natuurlijk alle nieuwe van de reclame voorkomen door Stetisch terugbrengen. Inhaber van het Woensummer, van de maat van Kerkrooij. Maar Slaarboom, Marcel Maar. En dan ook weer een ex-prins natuurlijk, hè. Zie je, en jeugd deed ook gewoon met op een liedje uit 1974. Geen enkel probleem. Met een beatje eronder. CV Hatseflats. De vraag is of het chic is. Ik zie het publiek niet weglopen, dus ik vermoed dat dat ja is het antwoord. Ja,
Is Patty erbij? Ja, ik ben hier. Ja, er wordt me in de oren gefluisterd. Die heren die moesten echt gaan vragen, maar vertel het even. Ja, meid, welkom in het schönste vastelavondsvirus van Limburg. Kerkrade is Ooststad, Kerkrade blüht, Kerkrade lebt voor alles, dat weet ze. En voor alle vastelavond steht er bovenaan. Maar ik leef ook met in de optocht, hè? Ja, officieel niet. De verhandelingen, kroegentochtje door. Ik moet er werken, ik ga zelf een biertje hebben. Maar vrouw zegt, nou ja, dat doen we er even een stukje défilé mee, waar. Ah, zo. Dus ze zijn eigenlijk gewoon, ja, je voeselt. Ze zijn gewoon publiek, wat lekker even metlopen en toch eten het ook doen. Alsjeblieft. Amuseren. Ja, weet ze. De uur hoor, schöne vastelavond, ja? Gero. Ah ja. Voor Marcel Maar wordt dat horeca-ondernemer, maar spant zich toch ook in voor de culturele en semi-culturele zaken. Ja, never dat die weertje van trainer had, deed alles voor Kerkrade. Dat is ook, weet je, dat is ook eng en gewoon. Ja, deed wat hem in je jaar verbeet en dat werd er nog een succes. Ongekend. En geweldig. En dat soort nu, ja, die hebben toch wel echt nodig. Er zit ook in het verhaaltje van Colonia, hè, met het hemelvaart. Kults-evenement, ja. Onder andere dan. Had ook bij hem in de zaak natuurlijk wel regelmatig kultje ovenen. Kultje ovenen, precies. En dan plekken ze met de naast tegen de route. Ja. Zie kennen Pietje Wink wel gebroken. Nou, dat klinkt ze. En hij had voor de andere Vrung cocktail. Vormen een cocktail van Vrung en familie. En uiteraard wonen die in Haanderen. Haanraden. Kerkdorp, Ooranderberg. Ja. Van heel goed geredeneerd. Het Wilddorp zagen we ook wel, hè. Gaat ze dat uitleggen waar dat vandaan komt? Ja, dat is een hele lastige. Het moet ze dingen gewoon een beetje hier als zijnde van, ja, voor hun toch jet apart. We huren wel bij Kerkrade, maar voor hun jet Willer en jet anders wie de rest. Dus vandoor de naam het Wilddorp, hè. Vrochtzegen, ja. Venetiaanse klonen in Kerkrade. Deze hoeven we niet uit te leggen, deze Einzelganger. Precies, hoe het gaat, zo gaat dat. Ja. En ook de genodigden die ondergaan dezelfde behandeling. Ja, en terecht, hè. Van Loek van de Weijer.
zeer ludiek allemaal wat hij verzint. En daar op de hingergrond daar kunt VV Sikwa. Die had hun waan gebouwd en die had het thema dit jaar, eenmaal 11 jaar uiteraard. De Zeitvlucht en er waan is een soort van tijdmachine. En die had zelf al de stof van de pekseren losse maken. En op de stof dus stond de reertje en de Zeit en die steed op 11 minuten op 11. Alles in het zegen van 11 jaar. En ook door zitten weer ex-prinsen. Maar goed, het ligt niet aan die ex-prinsen. Het is een geweldige groep. En dan zie je het hè, door. Zeer doordacht, hè, ook met die patchjes op die manier. Ja, en zelf laten maken, hè, die stof. Hè. Dat is echt zelf gemaakt. Sikwa, begrüßt maar. 1, 11, Sikwa. Je bent gas, man. Hodi, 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 hodi. Hodi, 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 hodi. Ja. Hodi, hodi, hodi. Hodi, hodi, hodi. Heute ist so ein schöner We kennen voor de klokken zie je op de mouw. Veel symboliek dus in deze uitdossing. En dat moet de jury bevallen, dat kennen de hangers. Alles ligt onder een loop. Verkennen dit jaar niks. En ik zie Dutch Riebewees. Heb ik het goed zien? Ja, dat is natuurlijk die parodie door Führer zijn. Ja. Dat darf niet meer. De negerzoenen, dat darf niet meer. Ja. De jodenkoeken. Dan vanochtend, wat is dat? De Ponte Vla. Flip-flap Vla. Maar gewoon niet meer flip-flap Vla. Nee, besteed niet meer. Dat is uit de boze. Kent ze niet meer zeggen. Niet, hè? Dat zou dat nog gezegd had. Ja, dat is geen problemen. Telefoontjes bij de receptie bij L1 komen nu binnen. Nee. Flip-flap Vla. Dat geen meer. Zal ik wel de laatste keer zien dat ik dat... Waarschijnlijk. Ja? Ja. Variatie op het thema. Ja. We kennen natuurlijk van alles bluien. Hè? En ik denk dat mensen dat dan deze, dan fruit zich enorm. Als ze een leuke middag. In een jekkenstaal.
met deze groep komen we zo'n beetje op de helft van de Jeroens het Zog van Kerkrade op deze Vastelovensmondig. Voorzien door Hingera, de Koninklijke Harmonie Sint Filomena al aankomen. Die lopen immer in het midden. En dat is voor ons een moment om ganz even naar de reclame te gaan. Voor zo meteen terug hij op de maat in Kerkrade met het tweede deel van deze Jeroens het Zog. Bestrek. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door gemeente Kerkrade. Alle smaken, Carvitaal, Bakkerij Vonken en Brandbier.